proces. Bewoning van alles aan, er liet ik niks met rust. En zo die plannen terugkomen en pakte mij een kunstje. Toen zag de man, doe het niet, ik zet dich in een heukstje. Tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la. Wie ik al gaat grote woord, is wat het woord voorbij. Toen hou ik voor iedereen een zo'n meisje naar mij zien. Een knap gezicht, een aardig kind, met op de kop een neusje. Ik sprong toen met het meisje af, op een of ander heusje. La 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la, tra la la. Beetje horen. Tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la, tra la la la. Goed laat je de brief. En wie ik later vrije ging, ik overal goeie mond. Verdoe mijn archief in de gang, ik weet het nog zo goed. Op het verschillende zo'n papa, en zag toen met een vleugje. Wat moet dat hier met mijn dochter doen? In een of ander heukstje. Tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la. Wenn ich jetzt wie Petrus komm, ein klop aan de deur, dan zegt de jong, kom du Marie, du stehst er heel goed voor. Du habst nie mis kort gedaan, er steht niks in die Büchse. Dan zeg ik Petrus, zet mich mal lekker met een engelske in een Büchse. La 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 la.